Ja, nou klaar. Netjes. Nou, dat is hartstikke mooi. En dan mag ik zijn auto gaan. Ik moet ophouden. Ik moest er even met de zand hier en dan met ze ophouden. Ik had er nog een dag bij gekregen. Vanwege, nou, want ik moest over een jochentje in februari moest ik ophouden. Ik zei, kijk, dat ik een een dag bij krijgen. Ik zei, dan heb ik het krijg 12 jaar gediend. Toen heb ik in maart 76 ben ik begonnen. We zouden de jongen nog even en moet hier nog even, dan is het op. Ja, dat staat wel. Zo, nou, dit is uw tafel. Daar komen de bakken op te staan. Zo. Waar ben je nou? Wat? Waar ben je nou? Hier kwam er wel bij Landman. Gebroeders Landman of firma Landman, weet ik het krijg. Dus, Waarom ben je 42 jaar lang begonnen met muis te nemen? nou, in Tol of Kaaien, dat wie eigenlijk wat ermee. En ze werd ook iets verzekeren bij de fabriek. En ik ben ermee, en hier is een inkomen ervan. Daar ging het om. Ja. Dus je het zelf kijken? Ja, stek of tol heb ik altijd. Toen moest ik aan de knibbel opereerd worden, toen ben ik even. Wanneer weer dat? 2005, zo zijn die geest. Tja. Ik toets dat koolnummer in. 139, dat toets ik in. En er zit de melk onder. Ja, 139, jou de 11 in. Tja, zo. 11 in. Oké. Ja, je hoort hebben dat ding maar ja. Heb ik opgelokt, maar vet, maar het nou met microbewijs mooi, maar het hoe is niet zo best. Nee? Nee, ik heb de boeltuigen zien waar. Maar ja, nou is het klaar en ik ben nou ja, dat jood de laatste dag dat ik ben dan heb ik me er dan mee rijden. Maar doet je begon? Hoe ging het toe? Nou, dan moesten we dan met de amer, mijn hengster. En wat erin zit, dat moest opschroeven. En dan moest er een monster uithalen en dan ging het naar de bus daar. Nou, dan doen ze dat voor hen. Zo hebben we begonnen. Wat steen hier in kaarten en blom? Verleden week maand ben ik 70 geworden en dus neem ik stond in 90 geworden. Nou, ik denk nog een beetje meer, dan heb ik niet gekregen nog. Zoals ooit is hier toen verongelukken. Die hier was de kei en ik weer bij de timmerman. En toen ben ik maar de kei er ook in. Zo, dat staat wel daar. Je hart is verongelukken. Ja. 54 hier lint. 50 hier lint. Weer met hinder op het dik, heb je in het heer best. En ja, een busje van dinges van Langhorst, die had hem ongereden. Hij hield het hinder aan door de berm en hij ran zelf op de kant van de dik. Ja, dat kon niet. Zo hij is niet. Dus hij heeft steeds maar mooie mem bedrogen. Eerst mooie mem, ja. Nou, en toen later heb ik het overgenomen. En je bent altijd bij je mem Benny blijven? Ja, ik pas op iets mem en iets mem past op mij. Zij is thuis nou, dat zit hij. Ja, ik ben hier altijd blauw, ja. Geertje, Treetje. Een ongelooflijke taal, maar vet maar. Die had hier de 100 uur volmaken en toen hebben we nou wat trommelk en nou wat en door dat blijst. Nou ja, dan weer de droog en ik begon net weer kalf. Toen kon er even staan. En toen had de vee uit zijn huis buiten. Dat zat wel handig, want ik wou net dat er naar mijn laaien rijden, dat wou ik net. Nou, dat zat wel handig. Maar ja, dat... Hoe we beginnen, zo. 86, 6 ingen. 86, 6 ingen. 86, 6 ingen. Oké. 6 ingen. Nummer 1. De melken van die kool, wat die kool houdt, daar met wij een monster uithalen. Jan, hoe lang komt je hier bij ons? Ja, de meest wel eens één, maar... Ja, soms dan niet, was dat nog niet, maar... Nou ja, in je van de 3 keer is Jan hier altijd, dus het is sinds jongetje Savolle. Zou je zanten, no? Jongetje Savolle, ja. Dus, Ja, dat zit je dan, zo lang. ja. En ik vond dat prima. Ja, waarom? Rust.
Rust. De kei van hem niet. Als er hier is, dan vernemen de kei niet als er een oren is. En dan wordt vaak wel, als er oren meestal komen, dan ben de kei wat oors. Maar als Jan komt, dan bloezen. Hetzelfde. Jan is heel fit, dus waarom kan er niet ook in? Hij de jaren kreeg een zondag en dan is het sloes. Ja, jammer. Ja. Wij vinden dat jammer. En in die trop werken wel. Prachtig toch? En er is werk in deze branche vooral, want er zijn geen opvolgers. Nee? Nee, er zijn geen opvolgers, dat kan ze niet krijgen. Dus jammer dat ik er ook niet. Ja, ik weet het ook, maar ik hier ook graag. Nou ja, ik hier nou 4 oude boerenbiks. Maar ik hier ook graag 2 boerenbiks, hij wel een beetje hoor. Dat, ja, ik er maar ik een paar jongen even heen en een paar mannen even. Dat ik wel woon. Maar ja, ze zei dat mag niet. Oh, wat niks. Oh, nou, ik zei nog half op. Is gebeurd. Zo'n 60 liter. Soms, liter.